Dat er maatregelen komen om de crisis op te vangen. 30 april verwacht de regering van Curaçao tijdens een persconferentie te kunnen presenteren welke maatregelen zullen worden genomen om de effecten van stijgende productprijzen te verzachten. Dit als gevolg van de huidige geopolitieke situatie, namelijk de oorlog in het Midden-Oosten tussen Amerika en Iran. Dit heeft de energieprijzen wereldwijd beïnvloed. En de minister heeft onlangs een vergadering geleid van het crisisteam om deze situatie te bespreken en ook te kijken naar de prijzen die op onze markt zijn en die worden beïnvloed door deze situatie. De bedoeling is dat er een ministerraadsvergadering daadwerkelijk besluiten worden genomen en dat op 30 april tijdens een persconferentie meer informatie zal worden gegeven over de maatregelen die Curaçao neemt. En Middelhof wijst erop dat Curaçao 100% van alle brandstof importeert en 87% van alle andere consumptiegoederen. Dus we worden flink geraakt als we wereldwijd